Meer dan 2300 kilometer staat er in ieder geval op de routeteller voor Aafke Ietsma. Zij is kunstenaresse. Dat doet ze net op een fiets, dat doet ze net in een auto. Maar het is de bedoeling dat ze dat hele eind kuier hier zult. Van Friesland tot ergens in Zuid-Frankrijk. Samar, nee, maar een heel soort kunstwerk. En voor de mensen die nooit televisie en internet hebben, ik leer eerst maar eens even wat zien. Ze had al vers wat mij nam. Dit is een van de schilderwerken die ze maken had. Zet je nog voor de radio. Ik zie nog een prachtig mooie schilderij. Het is een bosk, longenskip, maak je eigenlijk zeggen. Maar ja, hakt hout eigenlijk onder de zijkant van een mooi bospaard. Nou, daar gaat het eigenlijk in dit geval bij het werk om. Aafke, vertel even, want du hast een mooie titel, jong, onder die hele project. Het heet The Walk of Art. 2300 kilometer kuier je? Ja, heel eind inderdaad, naar Nice. Hoe ben je daarop kan? Nou, ik las op internet van wandelaars in Amerika die daar eigenlijk de hele kust aflopen van noord naar zuid. En dat is nog veel verder. Ja. Toen dacht ik, nou, dat wil ik wel in Europa doen. Dat leek me zo mooi. Dus toen ben ik op zoek gegaan en toen vond ik een wandelpad wat helemaal van noord naar zuid in Europa loopt. Een bestaand wandelpad dus? Ja, de eerste Pieterpad. Dat begint in Pieterburen. Dat loopt tot aan Maastricht. En dan van Maastricht naar Nice, aan de Middellandse Zee. Ja. Goed, dat er is net zomaar om tot bezinning te komen, maar we zijn goed na te denken, wat wil ik maar mijn leven. Maar de bent kunstenares en du hast er dus inderdaad een soort kunstproject van maken. Wat is de bedoeling? We stonden erbij is dwaangje, want du was schilderij en meidje ook, hè? Ja, ik ga onderweg ga ik echt schilderen. Dus ik ga echt ik neem schilderspullen mee. En het is de bedoeling dat wat ik op mijn pad kom, dat ik dat vast ga leggen in aquarel. En wat me raakt. En wat ik zie, de mensen of de natuur. En dat het een hele serie wordt van schilderijen die eigenlijk een neerslag zal zijn van mijn schildertocht, van mijn reis. Ja. En hoorst pas op als het ergens bist, of hoorst pas op na een aantal dagen of maanden. Wat wordt het einde? Nou ja, het idee is dat ik echt naar Nice loop, dus echt naar de Middellandse Zee. Maar ja, het zal moeten blijken. Misschien kom ik wel ergens onderweg een hele mooie plek tegen en zeg ik dan, wauw, hier wil ik wel even een tijdje zitten. Is het al een trainen trouwens, bedenk ik nog? Ja, natuurlijk. Ja, elke dag. 10 kilo op de rug en lopen. Ja. In ieder geval 5 kilometer per dag. En ik probeer af te wisselen met meer. Want ik wil gemiddeld 15 kilometer per dag lopen. Dus ja. En dan moest ik nog schilderen? Ja, ook nog schilderen. Ja. 2 jaar geleden ben ik afgestudeerd. Ik heb in Zwolle gestudeerd aan de academie. Ja, Artes. Je gaat onderweg, helemaal naar Zuid-Frankrijk. Heel praktisch. Je gaat onderweg werken maken? Ja, klopt. Ja. Aquarellen. De grootste zijn ongeveer 45 bij 40 centimeter of zo, zoiets. En die neem ik mee in mijn rugzak. Daar heb ik speciale een waterdichte hoes voor gemaakt. Zodat het inderdaad allemaal ook droog blijft als het onverhoopt gaat regenen. Ja. En ik heb een lichtgewicht schildersezel gemaakt. Die bestaat uit mijn wandelstokken. En die ik op kan zetten met scheerlijnen. Dus het was een beetje improvisatie. Maar uiteindelijk heb ik het allemaal zo licht gekregen dat ik het ook echt op mijn rug allemaal mee kan dragen. Ja. Onderweg naar Zuid-Frankrijk, heb je punten dat je straks familie of vrienden of wie dan ook gaat ontmoeten? Of zeg je echt van nou, tot Zuid-Frankrijk, ik wil niemand tegenkomen? Nou, dat valt op zich. Nee, ik vind het lijkt me wel leuk. En het is ook wel zo inderdaad onderweg af en toe wat mensen me opkomen zoeken. En gewoon wat morele support geven. Want dat kan ik denk ik wel gebruiken af en toe. Ja. Wat ben je niet bang dat er op een gegeven moment te veel van die werken in jouw rugzak zitten? Nou, ik heb er dus een systeem op bedacht. Ik ga elke 3 weken krijg ik bij een postkantoor een nieuw pakket toegestuurd. En ga ik dus ook mijn oude het werk wat ik gemaakt heb weer terugsturen. Ja, om inderdaad een beetje het gewicht ook weer laag te houden. Want het zou niet kunnen inderdaad om het alles... Nee, want je hebt natuurlijk ook schildermateriaal bij je. Je moet verf meenemen. Plaatselijk kan je misschien nog wel wat water halen. Maar... Ja, klopt. Ik heb inderdaad tubetjes, gewoon aquarelverf. Allemaal het kleinste wat je kan krijgen eigenlijk. En dan, dat moet ook weer aangevuld. Ja. Maar ik neem het, echt mijn kleuren uitgezocht van nou, dit heb ik nodig en meer niet. En Joe. Ja, ik ga je gelukkig volgen met Noorderwind. We gaan je regelmatig bellen van hoe is het met jou. En ik ben zo benieuwd, de eerste weken zou we gaan. Maar dan ga je toch een soort niemandsland in tussen aanhalingstekens voor jezelf. Ja, zeker. Ja, dat betreft kan je heel veel voorbereiden, maar je weet eigenlijk niet wat je tegen gaat komen. Nee. Ik heb eerder zoiets dat ik bang ben voor de eerste weken. En dat ik denk, nou, daarna ben je wel gewend. Ja, daarna ben je wel gewend, dan moet je wel, dan ga je wel door of zo. Dus ik ga het zien. Ik weet het niet. Financieel is het volgens mij rond. Ik zag tenminste een Jochai berichtje op jouw Facebook van ik heb de 100%. Dat betekent dat je aan crowdfunding hebt gedaan? Ja, klopt. Ja, via voordekunst.nl konden mensen nog steeds eigenlijk dit weekend. Er kan er wel wat bij? Kan er wat bij. Alles is mooi natuurlijk. En konden mensen me steunen kunnen bijvoorbeeld een steetje ansichtkaarten kopen van de schilderijen die ik onderweg ga maken. Of een origineel schilderij. Ja, kunnen ze bestellen. En dan ga ik dat maken. En dan krijgen ze dat als ik terugkom.
En helpen ze mij een paar kilometer verder. Ja. Fantastisch. Ik pak hem even op. Dit is je reisuitvoering nog. Ik pak hem even voor de mensen die nog televisie en internet zoeken. Zo, dit is gewoon ook hem omdraaien. Dit is inderdaad dit is behoorlijk zwaar hoor trouwens. Maar geen hernia gaan met dit ding. Maar een prachtig mooi plakkaat erop en er zit inderdaad een Walk of Art. Hoe best u te volgen? Op internet heb ik een blog ga ik bijhouden. walkofart.avkietsma.nl. En daar ga ik reisverslagen opplaatsen en dan ga ik de aquarellen opzetten die ik ga maken. Ja. Nou, wij gaan haar echt volgen via de radio en ik zal op Facebook ook nog wat hier en oor plannen. Succes, jong Betty erbij denk ik. Ja, zeker. Ja. Nog even oefenen in de tent. Ja, ook nog heb ik al gedaan. Eventjes, ja, het ging goed. Lekker warm in mijn slaapzak, dus die is voldoende warm. Ja, lekker. Succes alvast en we treffen die op de radio. Jo, leuk. Aafke Ietsma, te volgen. The Walk of Art. Jawel. En dat wordt een heel avontuur. 2300 kilometer lang.